Ja, er komt weer een filmpje. En dat weer vlucht 4 van 5. En nee, ik ga net naar huis. Oké, het is idioot wat ik je vertellen ga. Ik ben vanmorgen begonnen om mijn reis van 4 vluchten. Ja, in jaar goed 4 vluchten. Want ik dwang geen dat liet je vertellen ik je wil. Het begon nog heel goed vanmorgen. Tot ik naar het busstation bracht was. En ik zoek naar de ATM om mijn laatste nacht te betalen aan de manager. De manager bracht mij. Ze was mijn beste matie. En ik sta daar. Pinpasfut en mijn rijbewijs. Ik weet heel goed waarom we hier naar Oerl zocht. Waar ik maar wist wie van de moment ik ga altijd mijn pinpas op hetzelfde pakje en hij is gewoon fut. Zo hij is eruit jatten, maar dat leeuw ik net. Ik denk dat ik gewoon eruit vallen is. Oké, dus dat weer de eerste stress. Ik ben dus nou zonder pin, zonder rijbewijs. Ik heb Google Pay heel snel onderwijs dienen en het ergste wat er gebeuren kan is dat ik hier niet naar de ringcape ken, maar de vlucht meer betaald, dus dat is goed. Toen kwam het volgende avontuur. Ik pakte de bus, dus dat ging nog allemaal. Want iedereen draafde en vleeg naar de bus, vochten om erin te komen. En Sebas zei, ik ga er eerst maar in, maar die tas. En dan daarna komt die koffer op. Dus ik zit op een gegeven moment in die bus. Net leuk. Maar mijn tas, maar mijn koffer stiet nog buiten bij Sebas. Hij knikt de pik, komt het goed. De meesten dromen binnen. Ze bleven erom vechten wie binnenkomt. Tot die bus op een gegeven moment dus helemaal stamvol zit. En mijn koffer is nog buiten. En de bus begint te rieven. Dus grutte paniek natuurlijk. Ik roep echt, my back. En de bus stapt het weer. Een jongen wordt er nu drukt, want hij is gewoon te volle. Maar gelukkig zijn de meesten die mij helpen om mijn koffer naar binnen te trillen. Ik kom er helemaal net bij, maar oren pakken hem aan. Dus ik ben veilig. Ik heb mijn spul. Ik zit in de bus. Ik wil net weten hoe. Nog steeds zonder mijn pinpas en zonder mijn rijbewijs. Maar ik ben in de bus. Ik wil net weten hoe, want ik zit nog naast een hin. Een hin in de dozen die ik van een kaartje betellen hier. Nou. En nou nog hopen dat ze, ik heb wel 2 broeken nodig erin van de kleren noemen. Dat ze mijn kilo's door de vingers zeggen. En dan geven we voor nummer 1 vlucht. Tussen terug stel ik net filmpje, want de vlucht van nummer 1 naar nummer 2 is kilo. Ik ben van national naar international. Komt al goed. Yes, ik ben in de rij van mijn vlucht. Dus dat weer het meest krabben. Om van nationaal, internationaal en blablabla. Heel gemiddelde bij security, maar ik heb hem. Dus, ik ben ondertussen in Kuwait. Ik weet even net meer hoe laat het is, want van mijn gevoel is het 11 of 12 nachts. Maar het is hier nog maar half uur. En ik heb een interessante vlucht gehad, want ik zie tussen alle mannen, het hele vliegtuig zit vol met mannen. Dat er een stewardess gaat en zei, nou, is dat prima of net? Toen zei ik, ja, ik zit prima, ja. En toen ging ik naar het Ik zei, waarom vreeg ze het eigenlijk? Nou, ze zei, we hebben hier voorin een stoelhoer. Dus deze dame, die had het gewoon even manifesteerd. Dat ik de voorste rij, een grote stoel hier, mooi voetenruimte en gewoon een grotere stoel. En daar ga ik lekker zitten. En dat weer vlucht 4 van 5. En nee, ik ga net naar huis. Waar ga ik dan heen? Van Goa, Mumbai, Kuwait, Istanbul, Amsterdam. Ja, Amsterdam. Maar ik ga net naar huis. En ik ben er ook net. Maar ik bleef je wel even een nachtje in Amsterdam. Hier hou ik van dit soort geheimjes. Op naar mijn hotel. Goedemorgen. Het is 4 uur maas. Ik treed erover voor de sleep, voor de jetlag en voor de zenuwen. Want nu is het laatste stukje van mijn missie. Oké, de laatste stap van deze missie. Ik ben inmiddels weer op Schiphol. In Amsterdam dus. En wat gaat er gebeuren? Nou, mijn familie. Ooit, mem en broertjes, zusjes, man die ze bij, gaan alweer op vakantie naar Spanje. En ik en mooi. En ze weten het nog net. Heute mem, die weten dat ik in Malaga kom. Dus ik ga erom liegen welke vlucht. Dus heute mem weten van het geheim dat ik in Malaga kom, zodat zij er nu uit zijn komen.
Maar de rest weet van niks. En ze uit de mem weten dus net dat ik hier al ben en dat ik mooi hun naar Spanje vlieg. Dus ik ga 6 dagen op vakantie met mijn familie. En dan ga zij weer om en dan ga ik naar Indonesië. En nu moet ik dus even uitvoegen, want ik volg ze online. Ze binnen onderwijs, over een paar minuten arriveren ze ik op Schiphol. Hoe ga ik ze verrassen en waar winnen ze aas en binnen ze bij elkaar. En ik ben heel nieuwsgierig en ik heb super zin om zaas te zien en ja, zien de jermen te vliegen en de kopjes te zien dat ze hier zeggen dat ik druk ben. Oh mijn god, ik ben zo zenuwachtig. Ik heb geregeld met een jongen hier die werkt bij Schiphol. Dat die zodra ik ze daarin zie, dat ik je wel uitdraaf. Dat moest je twaan om het hoekje staan. En dat ze dan verrast niet. Ik moet de boel in de gaten houden. Hey, mooi kijk mooi. Oh my god, ik ja. Oh, kom hier.